van de overheid: ga goed voorbereid naar het WK. Het is een boodschap die de regering van Curaçao aan iedereen die naar het WK gaat meegeeft. Want het is natuurlijk voor het eerst dat Curaçao meedeed aan het grootste voetbaltoernooi ter wereld. Dat duurt van 11 juni tot en met 19 juli. Er zullen duizenden supporters vanuit Curaçao afreizen om Curaçao te steunen tijdens de verschillende wedstrijden in verschillende gaststeden. Nou, het ministerie van Algemene Zaken en het directoraat Buitenlandse Betrekkingen hoopt dat iedereen goed voorbereid gaat. Dat betekent onder meer dat je paspoort nog minimaal 6 maanden geldig is. Dat je een ESTA hebt, dat voor vertrek is goedgekeurd. Zonder zo'n ESTA kom je niet binnen. Het is geen visum, maar verplicht voor reizigers die de Verenigde Staten binnenkomen voor toerisme of een kort verblijf. Ook wordt het aanbevolen om de aanvraag ruim voor de reisdatum in te dienen. En mensen die met minderjarige kinderen reizen moeten rekening houden met toestemming van de schoolleiding als het nog geen vakantie is. En als je van Amerika naar Canada en Mexico gaat, moet je ook kijken hoe die inreisvoorwaarden voor die landen zijn. Dus heel veel regels, maar de bedoeling is van de overheid dat mensen zonder problemen naar het WK gaan en goed voorbereid Curaçao kunnen steunen tijdens deze